Dit programma wordt u aangeboden door Centerparks. Ja, welkom terug bij Thuis in Limburg vanuit het prachtige Centerparks Erpenheide in Peer. En vandaag hebben we iemand hier zitten. Ja, iedereen die feestviert in Nederland, die zou hem in principe moeten kennen. Welkom, Jaap Blom. Hey Wim. Jaap Blom. Gezellig, jongen. Feestzanger. Ja. Feestzanger. Gezellig. Nou, je straalt er wel uit zonder dat je iets gezegd hebt. Nou ja, wat is feestzanger? Maar je zingt over Amsterdam. Maar je komt niet uit Amsterdam. Waar kom je eigenlijk vandaan? Ik kom uit het prachtige plaatsje Bovenkarspel. Dat ligt bij Enkhuizen. Ja. En voor de mensen die met een bootje varen is Enkhuizen natuurlijk een hele bekende plaats. Wat betreft bootjes. Staat bij mij niet bekend als feeststad, moet ik eerlijk zeggen, Bovenkarspel. Ja, Bovenkarspel kunnen ze wel feesten. Streng gereformeerd, lijkt mij. Nee, valt wel mee hoor. Nee, valt echt mee. Oh, oké. Maar ik heb jaren in Amsterdam gewoond. Tot je militaire dienst? Tot mijn militaire dienst. Van mijn 8e jaar af heb ik in Amsterdam gewoond. Mijn ouders gingen naar Amsterdam toe. En ik heb mijn jeugd eigenlijk daar doorgebracht. En hoe ben je eigenlijk enthousiast geraakt voor het Nederlands lied? Want dat moet ook op enig moment ingegeven worden. Dat heb ik eigenlijk mijn hele leven lang al gehad. We zijn Hollanders, dus waarom gaan we dan niet Nederlands zingen? Nee, maar ik ben ook Hollander, maar ik ga geen Hollandse liedjes zingen. Dus dan ergens moet een microop zijn neergedaald in Jaap. Die gezegd heeft, Jaap, jij gaat nu het podium op. Ja, ik weet niet wat het is. Het trekt me, laat ik het zo zeggen. En Hollands, dat vind ik gewoon... Ja, ik doe ook wel Engelstalig, maar Nederlandstalig vind ik gewoon veel leuker. Zeg maar, je zit hier nu als solozanger, maar je doet toch heel veel met je vrouw. Als duo heb ik gelezen, als The Flowers. Inderdaad, ja. En ik heb zelfs gehoord, je bent ooit als The Flowers met je vrouw bij Paul de Leeuw geweest. Ja, zijn we ook nog een keer geweest, ja. Ja, dat is jaren geleden. Paul, ik zie nog wel eens het filmpje. Op YouTube staat het dan. En Paul die heeft ook nog, een jong jochie was het eigenlijk nog, zeg maar. En wij natuurlijk ook nog. Jullie hadden allebei nog haar, hè? Allebei nog haar. Ik weet niet. Ja, en ik had nog een snor. Ik zag er niet uit. Ongelooflijk. Ik zag er echt niet uit. Nou, nu ook niet hoor. Nee. Wat dat betreft prima. Prima, ja. Nee. Heel enthousiast. Zeg maar, je doet niet alleen zingen, maar ik zag op die site van jou. Je doet bas spelen, je doet gitaar spelen. Noem maar op, hè. Ja. Waar heb je dat geleerd? Is dat autodidact of heb je echt... Nee, ik heb wel muziekschool gehad en dergelijke. Maar voorheen, als je dan op school zat, dan... Ik weet niet hoe het vandaag de dag gaat. Als ik dan bij mijn kleinkinderen kijk... Want ik word ook alweer een dagje ouder natuurlijk. Die houden ook heel veel muziek. Die gaan ook naar muziekscholen. Maar wij hadden dan... met elkaar ging je dus muziek maken. Ja. Vrienden en lekker spelen met elkaar. Maak je ook je eigen liedjes? Tini, dat is mijn vrouw dan, die schrijft de liedjes samen met Bart van der Post. En dat is een geweldige muzikant, dus daar doen we alles samen mee. Dat gaat fantastisch. En in de nieuwe cd, dat is in de haven van Mooi Amsterdam. Ja. Ook door Tini geschreven? Ja, Tini heeft hem gedeeltelijk geschreven en samen zeg maar met Bart samen. En dat is eigenlijk, iemand komt met een idee. En dan vul je aan. En als je goed met elkaar omgaat, dan lukt dat prima. Ja. En we hadden hem eigenlijk geschreven voor Sail. Dat was een wedstrijd. Ze wouden een nieuw havenlied. Of een havenlied. 2 jaar geleden. 2 jaar geleden dacht ik. En we hebben het ingestuurd als demo. Maar helaas. Maakt niet uit. Helaas. Echt erkend talent, dat nee, maar daar moet je niet geen zorgen voor maken. Vooral in Nederland niet, hè? Vinden we helemaal niet erg, hoor. Nee. Er zijn mensen die sturen ze al naar de Eurovisie Songfestivals. Daar hoor je daarna nooit niks van. Dus gewoon rustig opbouwen. Ja. Je had wel een paar leuke liedjes van IJskoud Bier. Ja, IJskoud Bier. Ja. Heb je dat zelf geschreven of werd dat ingegeven door iemand anders? Nee, dat is geschreven ook door Tini. Dat is door Tini geschreven dan. En dat komt eigenlijk uit... Nijmeegse Vierdaagse. Dan heb je die militairen die dan binnenlopen op Heumensoord. En dan komen ze binnen, weet je wel, nadat ze hun 50 kilometer gelopen hebben. En dan is het ijskoud bier. En dan hoor je de doppie. Aha. Dat is dat dopje, weet je wel. En dan drinken ze een heerlijk biertje. En wij, Tini, mijn vrouw dus, heeft de Vierdaagse 6 keer gelopen. Ik heb hem 2 keer gelopen. Nooit meer. Maar ja, af en toe denk ik nog wel eens, het is wel weer leuk natuurlijk. Ja, dat denk ik. Zeg, dat we toch over sport hebben. Het is natuurlijk nu de tijd, de Olympische Spelen. Heb jij iets met sport? Ik heb wel iets, maar ik vind sport hartstikke leuk. Maar zo'n Olympische Spelen, dan ga je dagelijks voor de televisie zitten? Wielrennen dat vind ik ook eigenlijk hartstikke mooi. Alleen, ik heb de laatste, je ziet het, je bent allemaal weg. Ja. Dus, het is zo druk met optreden. Promotie en we hebben natuurlijk... ons eigen bedrijf. Dus we doen eigenlijk alles zelf. Tini is eigenlijk mijn platenmanager, platenbaas, zeg maar. Weet je wel. Nou, ik denk we hebben genoeg gepraat. Ja, ik denk het wel. Ja. We gaan het bewijzen voor bewijzen. We gaan gewoon lekker gezellig. Jawel, het is hier hartstikke vol. Het is toch ook een soort examen. Iedereen die bij TV Limburg komt, moet aan de bak.
hebben een grote kijkerschade. Dus Ja, dat heb ik. Ja, jullie hebben een fantastische dat dacht ik. kijkerschade. Ik zou Ja, zeggen, absoluut. zoek het podium op. Ik ga het podium opzoeken En dan en gaan we je aankondigen. dankjewel Wim. Hartstikke Oké. goed. Oké. Dank en fijn dat je er was. Dankjewel. Ja, als u weet, u kunt altijd nog iets winnen bij TV Limburg. En dat kan natuurlijk vandaag ook. U kunt een waardepakket winnen van €199 van de Meubelboulevard in Heerlen. Dan komen ze uw hele huis restylen, althans advies geven. Doe het nou maar. Het enige wat u moet doen is even naar de website gaan, www.tvl.nl. En dan even kijken onder het kopje Lifestyle. Daar vindt u alles over. En nu, zoals aangekondigd, ijskoud bier. En dan gezongen door niemand minder dan Jaap Blom. Ja, we lusten allemaal wel een biertje, hè? Wat dacht je ervan? Daar komt-ie. Ijskoel bier. Ijskoel bier. Rol de vaten naar de top, want wij houden van dat sap. Giet de glazen nu maar weer vol. Jullie? Ijskoel bier. Ijskoel bier, ja, alweer een meter bier, want we hebben zo'n plezier. Ja, wij lusten er toch wel een paar. Van Texel tot aan Zuid-Limburg hoor je het loflied over het bier. We lachen, gieren en brullen en onze kelen snakken naar dat ijskoud bier. Dus jij een biertje? Hey, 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 komt-ie weer. Hey. Ijskoel bier. Ijskoel bier. Rol de vaten naar de top, want wij houden van dat sap. Giet de glazen nu maar weer vol. En nou jullie? Ijskoel bier. Ijskoel bier. Ja, alweer een meter bier, want we hebben zo'n plezier. Ja, wij lusten er toch wel een paar. Ik ga even wat drinken hoor. Ik zou zeggen, proost. Heerlijk. Ja, dat lust jij wel hè. En dan gaan we jongens met z'n allen. Hey, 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 hey. Ijskoel bier. Ijskoel bier. Hey. Alsjeblieft. Ijskoel bier. Ijskoel bier. Volgens mij lust jij ook wel een biertje. Volgens mij wel. Slokje. Yo. Altijd wel iets te vieren. En altijd weer die dorst. We lachen, gieren en brullen. En de rest dat is onze worst. Jongens, er is hij weer. Hey, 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 hey. Ijskoel bier. Ijskoel bier. Rol de vaten naar de top, want wij houden van dat sap. Giet de glazen nu maar weer vol. Ijskoel bier. Ijskoel bier. Ja, alweer een meter bier, want we hebben zo'n plezier. Ja, wij lusten er toch wel een paar. Want wij houden van dat bier. Voor alle brouwers, 3 maal hoera! Ijskoel bier! Hey, hey! Afgelopen week hadden we onze studio staan bij Intratuin in Roermond. En een van onze vaste gasten was er natuurlijk Romeo Sommers. Ook deze week komen we nog enkele keren terug bij de Intratuin in Roermond. En nu gaat u Romeo Sommers bijpraten over iets heel speciaals. Over Haiti. Nou, op dit moment is nog steeds de trend de eetbare tuin. En je ziet dat die heel breed gaat. Dat we allerlei verschillende soorten gerechten met die eetbare tuin maken. De high tea is een andere trend die op dit moment heel erg belangrijk is. Nou, het leuke is, die twee kan je combineren in de eetbare tuin. Je eigen theepot gaan maken. Nou, een heel simpel voorbeeld natuurlijk. Als je op het terras zit, vraag je van... Goh, lust je verse muntthee? Dan is de muntthee natuurlijk ideaal om te gebruiken. Die kan je heel makkelijk in die bak zetten. Er zijn meerdere soorten munt. Hier heb je de Marokkaanse munt. Maar hier heb je weer een net ander smaakje. Dus je kan kijken naar je muntsoorten om er een eigen smaak van te maken. Een ander voorbeeld is deze. Dat is de citroenmelisse. Als je eraan ruikt,
dan ruik je daar een heerlijke citroengeur. Als je die in je thee doet, krijg je eigenlijk een soort van citroenthee, maar dan uit eigen tuin. Zo is er ook bijvoorbeeld salie. Salie is iets wat wij in Nederland nog niet zoveel gebruiken, maar onder andere in Marokko en zo zie je ook veel in de thee gebruikt worden. Heeft een ander heel goed voordeel, is dat die goed is voor je stemband. Als je er een beetje last van hebt, doet er een blaadje van die salie in, is dat ook nog een keertje heel gezond. En bovendien heel lekker. Wil je wat energie hebben, dan doe je er bijvoorbeeld rozemarijn bij. Die heeft ook een hele mooie bloem erin. En rozemarijn, een takje in je thee, geeft net wat meer energie. Nou, je ziet dus dat je op die manier heel veel kan werken met kruiden uit je eigen tuin. En daarmee je eigen thee kan gaan maken. Nou, om toch wat kleur erin te gaan brengen, ga ik wat verder kijken. Nou, lavendel vind ik heel erg mooi qua bloem die erin zit. Hij ruikt ook heel erg lekker. Als je die erbij zet, dan zie je al dat er heel mooi een kleurencombinatie komt. Nou, dan kan je kiezen voor zo'n lage plant. Ik vind het ook wel weer leuk om zo'n boompje erbij te gebruiken. Wil je dan nog wat meer kleur erbij hebben, dan ga je gewoon kijken naar planten die niet giftig zijn, oftewel eetbaar. Zo heb ik in dit geval hier de geranium gepakt. Ik ben gaan kijken naar de kleur, moet je kijken hoe mooi het is. Die tint die komt bijna terug in die pot. Hierbij al met al die lila tinten. Geeft ook een heel leuk effect. Nou, dan wordt het eigenlijk nu tijd om te gaan planten en te zien hoe makkelijk en leuk het is om je eigen theepot te gaan maken. Nou, we beginnen natuurlijk met de belangrijkste, de munt. En die zet ik lekker hier vooraan. Wat ik heel even doe, is altijd van tevoren heel even met die nagels eroverheen de wortels heel even laten schrikken, zodat hij zich goed gaat hechten. Heel belangrijk is, als je met potgrond gaat werken, dat je kiest voor goede potgrond. Dat is de basis. Dat kan je herkennen aan de letters die erop staan, RHP. Nou, als die erop staan, dan weet je gewoon dat je goede potgrond hebt en dat daarin je kruiden perfect kunnen groeien. Nou, dan heb ik die erin staan. Dan wil ik ernaast wat hoogte in hebben. En dat vind ik wel leuk om hierbij die lavendel te gebruiken. Dus die gaat hier mooi in het midden erbij. Zo. Die gaat er hierin. Dan wil ik hier aan de voorkant wat kleur hebben. En daar gebruik ik dan de geranium bij. Die komt hier erin. Die gaat dadelijk ook heel mooi over die pot heen hangen. Zo. Dan moet je keuzes maken. Wat vind ik dan meer lekker om te gebruiken? Nou, ik vind op dit moment salie erg lekker. Het is heel verrassend als thee, dus ik doe er wat salie bij. Mooi aan deze kant. Aan de achterkant wil ik ook nog een klein beetje citroenmelessen hebben. Dat geeft ook die lekkere geur als je hem dadelijk op het terras hebt staan. Zo, die gaat er hierbij. En dan als laatste, ook weer voor het kleuraccent, ga ik de rozemarijn gebruiken. Die gaat er aan deze kant bij. Nou, dit is je theepot geworden. Als je vriendin die dadelijk komt en je zet hem op het terras, die zal zeggen, goh, wat heb je hier een prachtig mooie pot staan. En dan kan jij zeggen, ja mooi hè, maar moet je ook eens ruiken. Je gaat er doorheen en je ruikt al die geuren van al die kruiden die erin zitten. Heerlijk. Het is jammer dat je het niet kan ruiken. En het grappige daarna is, goh, lust je een kopje thee. Ik heb hier een mooi servies, lekker romantisch. En ik heb zelfgemaakte thee. Ik heb gewone thee, maar ik heb ook verse muntthee, saliethee, citroenthee, rozemarijnthee en zelfs lavendelthee. Nou, je ziet heel veel keus van verse thee die je kan zetten. Nou, hoe verrassend kan je zijn met je eigen high tea thuis. En als je dan een cakeje hebt, een paar van die bloemblaadjes erop ter garnering. Super verrassend en super lekker. Oh ja, ik heb nog een leuke tip als je een keer een cadeau wil geven. Ik zal hem erbij pakken. Ik heb hier mijn eigen theepot gemaakt in een grote theekom. Wat is er leuker om te geven? Je eigen theetuin. Dat was Romeo vanuit de intratuin waar we vorige week nog waren. Morgen zijn we weer hier, Wim. Wie hebben we dan te gast? Kees Verrooy, de burgemeester van Horst aan de Maas. Horst aan de Maas. Jou wel bekend. Floriadeterrein onder andere. En Erik Koppen, de nieuwe gedeputeerde voor de VVD in Limburg. Nou, dus morgen weer een interessante uitzending. Bedankt voor het kijken en wat Wim en mij betreft, graag tot morgen. Tot morgen. Hoi. Dit programma werd u aangeboden door Centerparks.